Eind is het dus echt een Franse sport. Maar hokker Franse sport bedoelt ze dan? Jeu de boel of zo? Jeu, ik ben hier nou een bekende sport aan het leren en die kennen we alle keer, namelijk het keertsen. Ik sta hier in het Frieske Keertsmuseum in Frencher om de regels te leren. Maar wist u eens wel dat het keertsen in Frankrijk ontstaan is? In Frankrijk? Jazeker, in een klooster in Frankrijk. Oké, Hepke, kun je daar wat meer over vertellen? Ja, dat ken ik. Mijn naam is Hepke en ik ben verhuizen helemaal vanuit Friesland naar Frankrijk. Achter mij, helemaal bovenin, er is een basiliek. Daar zijn dus monniken. Want ja, die wil gaan ik een speeltje spelen en die had het speeltje Jeu de Paume betocht. En Paume is gewoon Paume. En dat doet niet denken aan keertsen. Nou, laten we erheen gaan. Achter mij zie je al een klooster. En in zijn klooster waar dus in de 11e of de 12e eeuw na Christus het speeltje betocht. En wat diende mensen dan? Zijn monnik sloeg dan de bal via het scheef ouder in het dak, naar de meispeler. Die sloeg hem weer om. Daar zie je dan een persoon te verdedigen. Maar als die het net slagen om de bal te pakken, nou, dan kreeg ze een punt. En die monniken, die namen het al in die tijd keertsen. Achter mij zie je zo'n scheef dak. Zo'n scheef dak wordt gebruikt bij Jeu de Paume. Alleen nog wie het zou op een gegeven moment zo mal dat ze in Parijs zeiden: ja jongens, je broeken alle hoezen die binnen in de stad. En je doet hem nog eens een keer op werkdagen. Je gaat naar een werkdag, je versloffen, je huishouden. Het mag stoppen. Dus het waard op werkdagen verbinden. En toen had ze boetende stadsmorgen zo'n veelbout zoals achter mij. En daar spelen ze nou. Jeu de Pelot, een oudstammeling van Jeu de Paume. Keertsen in Friesland, dat werkt volgens mij een beetje oors. Ja, keertsen in Friesland, dat spelen ze zelf op een keertsveld, op Gersloon. En in Friesland doen we treitje in treien. De ene partij die slaagt de bal onderhoorns op en die brengt hem in, dit is het perk. En dan moet hij uitslaan. En als die bal dan hier lezen bloot, dan komt er de keerts. En dan gebeurt dat nog een keer. En dan komt er nog een keerts, lees maar daar. En nou is het een ruiling. En dan moet die reden verder slaan als dat witte bladje. Oké, dus het tweede baltje met z'n 4 mogelijk. Ja, zoveel mogelijk het veld in slaan. Oké, maar wist je zeker dat het hetzelfde spel is? Ja, Jennifer, dat weet ik zeker. In de 15e eeuw waren het speeltjes zo populair dat het zelfs internationaal ging. In Engeland kon meestal speeltjes ik te spelen, maar dan kreeg ze als jaren mij een houten racket. En zo is het speeltje tennis ontstond in Engeland. En in Friesland kennen wij natuurlijk ek. Toen werd het alleen nog te spelen zoals wij het kennen als keertsen. Alleen nog aan het eind van de 16e eeuw waren het in Frankrijk en in Nederland wel stikken minder populair. Aha, maar dan kan ik de rest wel invullen. Want toen gaan een aantal malen uit Frencher in 1853 de PC oprichten. En daar steer ik nou. En zij is keertsen in Friesland erg populair bleun. Maar hokker variant, zo'n zo'n lauwe speel je. Dat van Jere in Friesland of dat in Frankrijk? Drop het in de comments.